Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomke-tiet. Leef. Leef is mijn broer Rick. Leef is uw white. Leef is uw mem. Maar het allerliefste, dat ben ik. Leuk, hè? Deze hele week ben ik er met mooie leuke filmpjes voor je. Joet zullen we een eindje te kuieren en dan zit Romke in mij een heel groot huis. Wat voor huis zou dat wezen? Donker mandje altijd bleer, donker meiding krullend heer, meiding hoentje sabre taal, harkje gauw naar dit verhaal. Een groot huis. Tomke en Romke watje boeten. Ze gaan een eindje te kuieren. In zei Romke... Tomke, wat is dat voor een gebouw? Ik weet het net. Het lijkt het wel een squalle. Een squalle? Maar een hege toer? Oh, dat is leuk. Dan kist heeg in een wolkenbladje. Zullen we eens bij die squalle zien, Tomke? Ja, goed. Tomke en Romke rennen om het gebouw heen. Ze kan net naar binnen zien. De ramen zitten heel heeg. Hé, Tomke, er zit een doorriep. Kom, we kunnen erin. Dat mij net, Romke. Jawel, je. Hoe is let's die door toch naar diepen steen? Kom bij. Romke sloeg naar binnen daar. Tomke komt toch achter hem aan. Wat is het je stil? Zullen we er maar weer uit? Wacht, hé. Even zien. Bist u bang, Tomke? Nee, heer. Nee. Romke en Tomke komen in een hele grote cel. Die zit vol met stoelen en banken. Wat een grote squalle, hè, Tomke? Dit is net een squalle. Er zijn geen tafels. Er is geen boodschapbord. Nou, kom Romke, dan gaan we er nou weer uit. Nog net, Tomke. Ik vind het direct zo spannend. Wat een groot huis. Misschien ben het je wel een reus. Ah, tje, een trapje. Ik wil weten wat er is. Ze rennen bij de trap op. Ze komen in een liets hokje. Er zit een stoel en een... Een piano, Tomke. Oh, doe kist wel even een versje spelen. Nee, Romke, dat mij net. Die is van orenmeesken. Nou, kom nou. Je waai. Dan mag ik het wel. Romke klimt op de stoel. Dan springt er op een piano en dan... Oh! Er klinkt hele loede muziek. Volle loeder als een piano. Romke en Tomke weer een zakjel. Ze kroepen in een hoekje. En ze dwarden net weer bij te komen. Potten rent Cornelia. Ze ziet het om Tomke en Romke. Maar ze kan ze net vinden. Dan jet ze in muziek. Hé, dan speelt hij op het warrel in het kerken. Even jaren. Goh, de doos dit hiepen. Waar zou er in het kerken wezen? Cornelia stapt door de deur. Ze schudt net in. Daar roept ze. Hallo, is er een in? Waar maakt die mooie muziek? Cornelia harket. Nou, Zie je het niet? Geen praten, geen muziek. Dat is gek. Cornelia zal wel naar boetenta, maar dan... Dan jet ze wat. Geen muziek, maar... Goel. Het lijkt
Tomke wel. Tomke? Is het hier? Ja. Besto dat, Cornelia? Met waren je net bij mij? Cornelia ziek het. Eerst kan ze Romke en Tomke net vinden. Maar dan giet ze bij de trap op en daar zitten ze. Een bange Tomke en een bange Romke. Ik maak een hele luide muziek. De reus? Maar er is hier heel dag geen reus. Dit is een tjerke. Daar kunnen de meesten op snijn hinnen. En dan zongen ze bij het warrel. Een warrel? Ja, dan speelt er iemand op dit warrel. Ja maar. Cornelia drukt op een paar toetsen. Er klinkt weer luide muziek. Maar nou ben Romke en Tomke net weer bang. Ze weten nou waar het waai komt. Mooie muziek. Maar volhoed. Zijn we hier maar bij mij? Ja. Goed, zullen we naar Dijta, Cornelia? Goed. We kunnen thuis ook wel muziek maken. Ik speel op de piano. En jij maakt het doosje. Ja, de tomme. Maar net zo luid als in het huis van de reus. De tjerke, Romke. Het is een tjerke. Maar Romke wil het nog net ljouwen. Ze gaan naar Boetenta. En de door, die truwt Romke goed dicht. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Juf, ik wil graag op school wezen. Daar leest juf iets voor. Juf leert dus ik lezen. En we zongen mij al koor. Pier en Marieke binnen een jonkje en een famke die waaien naast elkaar. Ze beleven allerhande avonturen in het nieuwe programma Fratsen, dat je hem nou naar Sjen kennen. Joet redden ze uit Squallewij door het parkje en zorgen dan heel wat vreemds. Ho! Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krek leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Het parkje versieren. Als Pier en Marieke uit Squalle komen, rennen ze altijd door een parkje naar huis. Te jaren. Ze matten dezelfde kant uit, want ze wen je naast elkaar. Alle dagen rennen ze je langs. Ze kennen hier alle paadjes, alle bjemmen, maar Joet zocht Pier in ien wat vreemds. Hé, Marieke. Maar Sjen, die bjem. Wat voor bjem? Hier, bij het paadje. En daar, bij de vijver. Al die bjem. Er zit een gele streek op. En een kruis. Ja, wat liek het leuk. Uw parkje wordt versierd. Wat zou dat dienen? Geen idee, maar ik vind het wel een grappig gezicht. Ja, maar het is wel alweer hetzelfde. Alleen een geel. Een beetje saisa. Ik zou ik orenkleuren broeken. Reed, blauw, grien, Nee jong, geen grien. Het hele parkje is ook grien. Beersbem. Of oranje. Oranje, dat is heftig. Ja, en dan net alleen een streekje zetten, maar de hele beem vol spuitje. Machtig liggen men dat. Spuitje? Spuitje, ja. Dit is echt mijn spuitbusdien.
Een keer zal wel zien. Een spuitbus? Wij hadden dus een hok vol spuitbussen. Voor mijn broer. Ik weet net wat het ermee doet. Bedoelst Ja, dat bedoel ik. We kunnen wel even helpen om een paardje te versieren. Kom mee. Als Pier en Marieke moas naar squalle tak in, rennen ze ook altijd terug het parkje. Alle mannen weer. Te jaren. Maar van de morgen is er net te jaren. Er stappen volle meer mensen om. Maar Stjen, wat een drukte. Zo druk had het hier nog nooit west. geweldig. Zullen die hier alle hier komen om eens biem te bezien? Oh nee. Er komt een man om mijn ketting zeggen. Zo nou, Marieke. Ze zullen eens biem toch net? Hebben we alles om een nacht dienen. En het is krijgt zo leuk. En daar. Maar daar is Sjen. Dat lijkt de burgemeester vol. Die zit ekkel naar die biem te koekeloeren. Hij bezocht dus biem. En daar komt de politie ook nog hoorn. Zo, achter die. Daar komt de politiebusje onrieden. Oh nee. En er is echt nog spuitbussen van huis. Pier, ik wil je wij. En squallen. Nou, kom mee. Graven. Zo jongen, jou die maar lekker deel. Mem komt dadelijk nog even mijn nacht uit. Mag ik nog even lezen? Goed, maar net te lang, hè? Zes Pier. Hij me nog in het parkje West. Ik lees correct in de kranten dat er een actiegroep dwaande West had. Een actiegroep? Wat is dat? Een actiegroep? Nou, een groep mensen die net willen dat er biem omzegen worden. Biem omzegen? Ja, er staan kruisen op biem die het omwasten. Maar nou had die actiegroep daardoor heen schilderen en nog op volle meer biem. En nou weten ze net meer om wat voor biem het gong. Vies het net een goeie grap? En nou? Alle jaren protesten, jongen. Zit enkel in de krant, het hele dorp komt in actie. De meesten willen die biem net kwijt. En nou heel dan het meer, dat ze echt nog opschilderen binnen. Hij hem er niet van Sjoen? Ik wist net dat Och, nee, jongen. Daar hoest hij ik net drok om te meidje. Gelukkig nog net. Jou die model. Maar lekker sliep haast. Groep. En hoe had jouw poten? Een snuit, nee, een stut, een snuit. Die zit er maar te blaffen, want die wil er wel eens uit. Dat krijgen we net. Een hoen had fjouwer poten, een stutje en een snuit. Hij stiert er maar te blaffen. Hij stiert er maar te blaffen. Hij wil er wel eens uit. Een hoen had fjouwer poten, een stutje en een snuit. Hij stiert er maar te blaffen. Hij stiert er maar te blaffen. Hij wil er wel eens uit. Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.